Hallo, mijn naam is Hugo Nijg. Ik wil u graag wat laten zien van de optie periodeoverzichten in ons Serco-Visie programma. Wanneer we Serco-Visie openen, vinden we boven in de taakbalk hier het icoontje terug voor de periodeoverzichten. Periodeoverzichten kunnen enkel toegepast en gebruikt worden wanneer er ook het grafiekenprogramma aanwezig is en er ook data van die betreffende metingen aanwezig is in het grafiekenprogramma. Vanuit die grafieken kunnen we dan vervolgens allerlei rekenbewerkingen op die data loslaten. Nou, hoe gaat dat in zijn werk? Als eerste kunnen we kiezen van welke afdelingen we graag de informatie uit de grafieken willen peuteren. Dus wanneer we dat bijvoorbeeld voor een zestal kasafdelingen tevoorschijn willen halen, selecteren we op deze manier de betreffende kasafdelingen. Van die kasafdelingen kunnen we hier bepalen en toevoegen wat we zoal naar voren willen halen uit die grafieken. Nou, dat willen we bijvoorbeeld voor de kastemperatuur en dan graag het etmaalgemiddelde. Maar toch niet alleen het etmaalgemiddelde, toch ook het dagmaximum en bijvoorbeeld het nachtminimum. En op deze manier is dat voor heel veel andere metingen zoals hier in dit lijstje te zien is terug te vinden en aan te klikken met de rekenbewerking maxima, minima, gemiddelde over de periode van dag, nacht of etmaal. Wanneer we dit zo geselecteerd hebben, komt dat hier in het overzicht in beeld. Vanzelf kunnen we hier ook nog de betreffende periode selecteren die we graag willen inzien. Dus willen we dat graag van gisteren zien, dan kunnen we hier gisteren aanklikken. En dan komt, zoals hier onder in beeld staat omschreven, komen de gegevens tevoorschijn die bij gisteren horen. Dit kunnen we opslaan. Erg handig wanneer u meerdere malen dit soort zaken wil bekijken. Dus dan slaan we dat op als bijvoorbeeld kassen van gisteren. Zo. Opslaan. En zoals u net al zag is het ook mogelijk om andere setjes die gemaakt zijn te openen. Dus wanneer we dat eventjes elke dag willen controleren, dan ziet het overzicht er weer net iets anders uit. En dit is het overzicht van de afgelopen week. Dus het geeft u direct en snel inzicht van de belangrijkste kernwaarden die wat er in uw kassen plaatsvindt. Dit soort overzichten zijn ook makkelijk af te drukken, zodat u dat met uw conculega's, in uw studiegroep, met uw buurman kan doornemen en bespreken. Heeft u nog vragen? Neem gerust contact met mij op. Ik help u graag verder.